Pelemaas TV Scholierenloop. Receptie Jubileum Peelhaas. Het is vandaag 2 februari. Dit is het Pelemaas Journaal. Afgelopen zaterdag was de Pelemaas TV Scholierenloop. Als voorproefje op de vlakwatercross, de dag erna, renden bijna 240 scholieren door vlakwater. De scholierenloop is inmiddels een herkenbaar evenement en het is de laatste jaren ook steeds groter geworden. 27 jaar geleden, want toen was de eerste scholierenloop, daar zijn we toen mee begonnen. Daarna is het een tweedaags evenement geworden. En dat tweedaags evenement dat kwam vooral omdat wij vonden dat die scholieren hier naartoe te laten komen, een rondje te laten lopen, 3-4 minuten bezig te zijn en dan weer naar huis sturen, dat vonden we eigenlijk zonde. Vandaar dat we er dus onder andere om die reden een tweedaags evenement van gemaakt hebben. Ook op organisatorische redenen overigens. Maar het belangrijkste was dat wij, als we 2 dagen konden spreiden, die wedstrijd, dan konden wij behalve de lopen ook een aantal nevenactiviteiten voor de jeugd. Zodat het ook voor de jeugd echt een loopfestijn was. Zodat ze ook een paar uren letterlijk en figuurlijk onder de pannen zijn. De organisatie doet er ook dit jaar weer alles aan om niet alleen volwassenen, maar ook scholieren een leuk evenement te bezorgen. Wij hebben vandaag de gebruikelijke loop per groep, per schoolgroep, 7, 8 enzovoorts. Dus tot en met groep 1 en 2, wat overigens pas sinds 3 jaar is. Want wij kregen steeds meer aanvragen dat ook de groep 1 en 2, de kleintjes dus, dat die mee wilden doen. Daar hebben we dus 3 jaar geleden voor het eerst een aparte groep van gemaakt. Dus in feite is dus van groep 1 tot en met groep 8. Voor het wedstrijdgedeelte telt met name groep 3 tot en met 8. Die 1-2 is dus echt gewoon leuk om mee te doen met hazen erbij en papa en mama's, oma en oma's. Die mogen dus ook met die kleintjes meerennen. En ook dat is dus weer een aspect van om daar een breed loopfestijn van te maken. Die het mooi bekeken had en pas in de tweede ronde is gaan rennen. De individuele loop werd gewonnen door Marieke Plas en Sven Halverkamps. Sven Halverkamps. Het is het eerste jaar dat je gewonnen hebt, of heb je misschien al vaker gewonnen? In groep 3 was ik tweede en voor de rest eerste. En voor jou, was het voor jou de eerste keer? Nee, dit is de 4e keer dat ik eerste ben. Was het moeilijk? Ik vond het heel vermoeiend. Ja, ook hetzelfde. En hebben jullie nu hard getraind van tevoren? Ik niet. Nee, ik ook eigenlijk niet. En sporten jullie vaker dan dat jullie zo'n goede conditie hebben? Ja, ik sport wel vaker. Wat doe je precies voor sport? Voetbal en schaatsen. En jij? Ik hockey. Dus het was voor jullie niet vreemd om zoveel te rennen? Nee. En wat gaan jullie nu met deze mooie medaille doen? Thuis ophangen of zo. En jij? Ja, ik denk aan iedereen laten zien. De estafette werd gewonnen door het team van basisschool De Meent uit Leunen. En jullie hebben allemaal gewonnen? Ja, het hele team. Jullie hele team. En was het zwaar? Ja, vooral het laatste stukje. En hebben jullie goed geoefend dan van tevoren? Nee. Jullie zijn dus eigenlijk gewoon een beetje natuurtalenten. Ja. De organisatie kan terugkijken op een geslaagde dag, ondanks het slechte weer. De vastelovensvereniging De Peelhaas bestaat 7 keer 11 jaar. En daarom was er zondag een receptie voor de jarige vereniging. De receptie werd aansluitend op het matinee gehouden om felicitaties van betrokkenen in ontvangst te kunnen nemen. Eigenlijk is het een aparte receptie vanwege het jubileumjaar. Dat wordt georganiseerd door de commissie Ceremonie en Protocol. En dat sluit mooi aan op deze dag, omdat deze dag toch een mooie Peelhaasdag is. En ja, die combinatie is daarom ook gezocht. En dat sluit mooi op elkaar aan. Wat vandaag aanwezig is, in ieder geval op het podium, dat is het dagelijks bestuur. Dus eigenlijk de Peelhaas zoals hij staat als bestuur. Aangevuld met de vorst, ons boegbeeld.
En ja, we hebben gedacht om die 7x11 receptie te houden. Om dan toch de mogelijkheid te bieden aan de zusterverenigingen in de Vosterhout en de zustervereniging binnen SNV. Een kans te bieden, zeg maar, om ze te feliciteren. Omdat, ja, als je kijkt, we hebben heel veel jubileum-evenementen gehad. Maar er is eigenlijk nooit een moment geweest dat iemand kon feliciteren. Dus bij deze hebben wij gedacht van, weet je wat, dan doen we het na het matinee, mooi aansluitend. En wij hopen op een hele leuke receptie. De dag werd naast het matinee en de receptie opgevuld met optredens van verschillende artiesten. TVK-artiesten, jeugdartiesten, oude CD-artiesten, hoofdkoor van vroeger uit wordt teruggehaald, Chanellicus, te gek om op te noemen. Met 7x11 bestaat de Pielhaas dus al een hele tijd. Maar wat is nu de kracht van de vereniging? Ik denk dat de kracht is dat de Pielhaas is eigenlijk wat je dan ziet op de Pielhaan na, dan zeg maar de enige vereniging binnen Venray. En ja, ze lopen al jaren mee, het heeft tradities en de mensen blijven toch erbij komen. Als ik zie aan commissies hoe ze weer elk jaar weer aan de vrijwilligers komen en hoe de aangroei komt, ook van onderuit, dat is heel erg belangrijk. Ook de samenwerking met de Hazekeutel is wat dat betreft heel erg belangrijk dat de jeugd weet dat ze bij ons ook terecht kunnen. En als je dan ziet dat het gewoon door zoveel mensen gedragen wordt, dan is het ook niks meer als logisch dan een heel leuk feestje is. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht blijft het droog. In de ochtend is er kans op hagel en natte sneeuw. Overdag wisselen wolkenvelden en opklaringen elkaar af. In de avond is er kans op hagel en onweer. De temperatuur wordt zo'n 6 graden. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot de volgende uitzending.